Mag je omdraaien? Kijk of dit beter is, hoor. Zit het lekker? Ja, hoor! Oh, oké, okay, dan is het goed. Is er een bril goed? Ja, hij heeft je bril goed. Dat is... Anders zie ik niks. Nee, anders zie je niks. Nee. Het zou jammer zijn als ik ze niet zie. Nee, het zou heel jammer zijn. Het zou nog meer jammer zijn. Wat? Als ze jou niet zouden zien. Mijn bril te slaat ervan. Ja, anders zet je hem toch even af. Oh, veel beter. Zal ik hem even aannemen? Leg ik hem even aan de zijkant hier op het krukje? Zo, oké. Okay. Ik heb het een en ander laten vertellen over jou. Oh ja? Wat dan? Nou, ik heb me laten vertellen dat je altijd van die lekkere dropjes hebt. Klopt dat? Ja. Ja. Ja, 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 ja. Ja. En die deed je als iedereen uit, hè? Ja! Ja! En iedereen vindt ze ook lekker, hè? Ja! Maar, wat? Je kan ze nergens kopen, hè? Nee! Maar jij hebt ze altijd, hè? Ja! Is aan mijn neus zitten! Ja! Hé, hey, maar sinds 2 weken heb je ze niet meer, hè, die dropjes? Nee! Waarom niet? Dat kan niet meer. Hoezo dat kan niet meer? Het konijn is dood. Ah! Kun jij je herinneren? Wat? Zit ik weer aan mijn neus? Ja, ik zag het. Kun jij je herinneren dat we elkaar al eerder zijn tegengekomen? Nee. Kan je niet herinneren? Nee. Kan je echt niet herinneren? Nee! Dat was een heel groot feest, dat moet je toch nog weten? Ik kan het me niet herinneren. Maar een feest met hele grote buffetten van wel 20, 25 meter, moet je toch nog weten? Ik kan het me niet herinneren. Met de lekkerste dingen erop. Zo'n glimmend varkentje met een appeltje in zijn bek. En een fontein van champagne. Dat moet je toch nog weten. Ik kan het niet herinneren. Ik denk wel dat ik weet waarom ik je niet kan herinneren. Waarom dan? Nou, je was niet zo netjes op dat feest. Oh, wat deed ik dan? Nou, je bent wel 7 of 8 keer naar dat buffet gegaan. Nou, dat geeft niet. Hoezo, dat geeft niet? Ik had gewoon gezegd dat het voor jou was. Ja. Hé, je hebt toch zo'n buurjongen, Kees? Ja. Daar voetbal je toch altijd mee? Ja. Doe je ook niet meer, hè? Nee. Waarom niet? Nou, zou jij het leuk vinden, omdat hij altijd gemeen is. En altijd aan je haren trekt. Nee, dat zou ik niet leuk vinden. Nou, Kees ook niet. Oh! Trek jij Kees zijn haren? Ja, jou ook als je niet uitkijkt. Hé, maar je vond toch niet echt dat je even naar voren haalde, hè? Nee! Ik ben ook een artiest. Oh, wat doe jij dan? Ik kan heel mooi zingen. Kun jij mooi zingen? En ik kan nog meer. Oh, wat kun je nog meer dan? Je kan ook heel sexy dansen. Wacht even. Dus als ik het goed begrijp, kun je mooi zingen. Uh-huh. En heel sexy dansen. Uh-huh. Dat willen wij zeker wel even zien en horen dan, hè? Ik ga even een muziekje starten. En als je het muziekje hoort, een beetje met je heup op de maat heen en weer. Oké, okay, daar komt ie. Let op. Een beetje heen en weer, zo. Sexy. Ja, ik zei het toch? Toen ik jou uit het publiek naar voren haalde, dacht je, oh jee, als hij mij nou maar niet kiest. Maar ik zag meteen al zo, die speelt dadelijk de show. Ja, natuurlijk! Ik ben een artiest! Toen je ons daarna onmiddellijk verraste, met de dingen die je deed en die je zei, straalde je ogen van geluk en kon de avond niet meer stuk. Nee, ik zei het toch, ik ben een artiest. Ik heb mijn hele leven altijd willen stralen. In het midden van het toneel gevolgen not. En ik vond het fijnst dat je mij naar voren haalde. Ik ben de grootste snel Engels zo het lot. Ik ben blij dat je bescheiden bent gebleven. Daarmee kom je in de wereld zeker ver. Ja, de wereld mag het eindelijk wel eens weten. Want ik ben gewoon de allergrootste ster. Dames en heren, applaus voor de allergrootste nieuwe ster van vanavond. Helemaal goed. Je was nog beter dan van mijn opa. Doe je bril op, dan kun je zien wie weet voor je klap. Applausje voor de pop, geweldig! So...